Maaijwerkers lissen de laatste hoorn onder inrichting en het jacht, zodat alles klaar is voor het eerste concertmontejoen. Grutsik binnen ze vooral op de Grutte Seel, maar een nieuw podium. Een hele vooruitgang op het aarde. Als er op stond en dan sprong ze een keer omhoog, dan zie je al bij plafond omhoog. Nou ja, lucht, gloeit, wie ik wat beperkend. En dat, ja, dan is er dus wel een probleem van dat een heleboel mensen het hakken. Iduna wie ont 2002 jongerencentrum, maar doet het officieel poppodium waard is de verbouwing uitsteld omdat Iduna misschien bij Theater de Lawaai inzoeken. Ze binnen blij dat dat net trokking is, nou de verbouw van de Lawaai stilhoudt. Iduna neemt nou een part van de programmering over van de Schouwburg. Met name het popgerelateerde programma en wat cabaret. Ja, voor de rest zijn ze natuurlijk op allerlei andere locaties aan het zoeken. Ja, en dan zou je als ik nu naar het poppodium bij Lawaai in hebben gezeten, ja, dan had je nu ook last van de verbouwingsvertraging. Dan waren wij onderdeel geweest van het grote gebouw wat nu op slot zit. Het komt alweer wat professioneler roer bij Iduna mooi. Nagelnijen, klaaikamers en verschennings die het bij het poppodium jaren. Nou, hier ben we achter de nieuwe zaal in de tuin van Iduna, zullen we maar noemen. Dit is ja, online om de bevoorrading van de bands zo goed mogelijk te kunnen faciliteren. Dat betekent dat we nou bijvoorbeeld trokken in het draaien met drumkits en met backline. Dus de muziekversterking, gitaarversterkers, basversterkers en dergelijke. Maar het toppunt van de verbouwing is toch het nieuwe podium. Als je zo sjost, is nou ja, een heleboel paneel in de loft. Die gaan ze echt speciaal hier online om de akoestiek zo goed mogelijk te krijgen. Ja, we hadden hier wel wat de akoestiek van een badkamer vroeger, hè? Ja, dat absoluut. De akoestiek vroeger wie, nou ja, dat wie wel wat te wensen van oer. En daar is nou echt heel wat om gebeurd. Waar van de week een proef draait met wat muziek en het klonk echt geweldig. Montejoen speelt het De Staat en op 21 november is de officiële opening van Iduna.